pie van honing. Zonder kip van Hester. No road is lonely if you will only lose all your blues laughing at life. Skies will clear up. Lose all your blues laughing at life. Iedereen die van koken houdt, kan nu sparen voor een honingschort met zijn eigen naam erop. Na het reinigen voelt mijn huid door vochtverlies trekkerig en strak aan. Nu is er Nivea Visage Reinigingsgel en Crème. Met het unieke Hydro Balance System verwijderen ze doeltreffend vuil en onzuiverheden, terwijl ze uitdroging helpen voorkomen. Voor een heerlijk schoon en zacht gevoel van je huid. Nieuw van Nivea Visage. Geven ze gratis complete bril weg. Op iedere sterkte, ook multifocaal. Bijvoorbeeld aan je vriendin. Aan je collega. Of aan je bijrijder. Aan je partner. Of aan die... andere partner. Want nu bij de Pearl Optician 2 brillen halen, 1 betalen. Je kan het natuurlijk ook zelf houden. Ronnie van Wimpers met dramatisch effect. L'Oréal creëert Lash Architect. De eerste mascara met het effect van valse wimpers. Gepatenteerd spiraalborsteltje en 3D-formule maken je wimpers voller, langer, gekruld. Maximaal. Geen valse wimpers meer nodig. Nieuwe Lash Architect van L'Oréal Paris. Omdat je het waard bent. Jongens, als ik van jullie een zakje tikkels krijg, maak ik voor jullie een keigave schommel. Hard van buiten, zacht van binnen. Net zoals dat bij exclusieve restaurants gebeurt, delen ook wij gourmetkatten sterren uit. Dit is bijvoorbeeld redelijk, acceptabel. Nou, hier wordt het interessant. Ja, onovertroffen. Gourmet Gold. De wens van elke ster. Zo, dat ziet er lekker uit. Hero Between. Dat is Engels voor een lekker tussendoortje. Chockvol granen, noten en fruit. Voor als je nog even door moet. Dan ben je lekker bezig. Wat een geluk. De CD Toen was het stil op straat. Dat ik de beestjes van Rudy Karel, Eddie Christiani. Alle herinneringen komen terug met de 100 mooiste nostalgische liedjes. De vrienden uit die tijd. Wim Sonneveld, Lisbeth en Ramses. Toen was het stil op straat. Een prachtige 4-cd-box voor een ouderwetse prijs. Toen was het stil op straat. Kijk, ook hierboven weten we donders goed wat lekker is. Basilicum, peterselie, celery. Precies. Geef mij maar Philadelphia kruid. Lekker fris voor op de boterham. Scheers, maar wat doe je nu weer? Ze hield me toch wel fris. Ja, maar je kan het ook overdrijven. Zo fris, je proeft dat het Philadelphia kruiden is.